Even voor de camera. Stel de mevrouw goed, die moet vertalen. Oké. Dames en heren van de pers, goedemiddag, kijkers en luisteraars thuis. Ook een fijne middag. Welkom bij de persconferentie van het Nationaal COVID-19 Management Team. We heten van harte welkom de minister, de enige minister op dit moment in de zaal, minister VLUCHTEN, de leden van het managementteam en ook de vertegenwoordiger van de PAHO-WHO, mevrouw Karen Bel. Vandaag bent u wederom hier om de laatste informatie te vernemen. En wij zijn ready om namens het Nationaal COVID-19 Management Team de informatie met u als samenleving te delen. Mag ik uitnodigen minister VLUCHTEN van Openbare Werken, Transport en Communicatie. Dank u wel, van harte goedemiddag. Laat ik u wat informatie verschaffen met betrekking tot de vluchten die bestemd zijn om de ingezetenen terug te halen, de repatriëringsvluchten. Er is gisteren een heel lang gesprek geweest op het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie, waarbij aanwezig zijn geweest diverse stakeholders binnen de luchtvaartsector, luchthavenbeheer, luchtvaartdienst, SLM. Er zijn instructies natuurlijk geweest naar ieder toe. Er waren wat onduidelijkheden, die onduidelijkheden zijn natuurlijk ook weggemaakt. We hebben ter plekke de SOP die wordt gehanteerd bij de diverse vluchten ook goed doorgenomen. Die zijn verder verscherpt en ik mag u meegeven dat vandaag die vlucht naar Curaçao uitgevoerd wordt, waarbij dus afgesproken is en dat is ook daadwerkelijk doorgevoerd. 2 artsen meereizen met de crew om dat stukje van de veiligheid garant te stellen. Niet dat ze niet veilig waren, maar u begrijpt natuurlijk dat ook de crew zat met bepaalde vraagpunten. Die zijn dan weggewerkt. Ze zijn niet zomaar begonnen vanmorgen of vanmiddag met die vlucht. Maar de artsen hebben natuurlijk hun gesprek gevoerd met de crew. En op basis daarvan gaat natuurlijk gewerkt worden. De crew is natuurlijk sowieso verantwoordelijk voor de in-flight veiligheidsinstructies. En daarna zal natuurlijk de artsen in actie komen met betrekking tot de passagiers die meegenomen zullen worden. Ik denk dat het al bekend is natuurlijk dat het gaat om de afstand die gehouden moet worden van passagier tot passagier. Maar in case, let u wel, in geval er iets zich mocht voordoen, dat er 2 artsen zijn, 2 verpleegkundigen, 2 getrainde personen die gelijk kunnen inspelen op whatever zou moeten gebeuren of kunnen gebeuren. Het gaat in dit geval om de Curaçao-vlucht. Tentatief. Ik zeg tentatief omdat nu momenteel de directeur SLM bezig is om dat verder uit te zetten met zijn team. Tentatief zal de vlucht van ARUBA morgen ook uitgevoerd kunnen worden om de ingezetenen terug te brengen naar Suriname. Nogmaals, de SOP is verder verscherpt waaraan voldaan moet worden. Dat is 1, 2. De vluchten worden uitgevoerd waarbij dus ook 2 artsen die ter beschikking zijn gesteld door het ministerie van Volksgezondheid, die ook meereizen om dat stukje van in case er iets zou moeten voordoen, dat die dan gelijk wordt opgevangen. Dank u wel. Dank u, minister VLUCHTEN. May I invite Dr. Karen Bell from PAHO-WHO? Yes.
Thank you very much for this opportunity. I have been asked to make a statement regarding the issue of transmission in the country of Cuba. And I just wanted to say that in Cuba, up to yesterday afternoon, there were 16 cases of COVID-19 reported in Cuba. And although some of those cases are Cuban nationals, the transmission or the type of spread in Cuba has been classified as imported cases or import-related cases only. Local transmission of cases occurs when there is spread of the disease from a local national to another local national, but without a history of travel or without being able to link the initial case to a case that was initially imported. I would like to add that each country sets their own policies regarding the countries from which their citizens would be quarantined. But as it is now, for Cuba, Cuba would be considered to only have imported cases, and theoretically, because there is no local transmission, it would not be considered a high-risk country for Suriname at this time. Please be reminded, however, that because of the disease and how it is transmitted, the situation changes day by day. But up until now, Cuba only has imported cases. Thank you. Thank you, Dr. Karen Bell, representative of PAHO WHO. De afgelopen dagen is er heel veel gesproken over quarantaine. En hierover zal Dr. Vrede u verder informeren. Dr. Vrede. Goedemiddag. Over quarantaine kan ik het een en ander zeggen. Ik wil beginnen bij daar waar de vorige spreker is geëindigd. Namelijk, die heeft het gehad over in hoeverre is er een indicatie voor bijvoorbeeld om bijvoorbeeld mensen die komen uit een land waar er geen transmissie is, maar alleen maar import of importgerelateerde transmissie, om mensen die uit dat land afkomstig zijn in quarantaine te plaatsen. Nou, het standpunt van Suriname en ook van vele andere landen is dat je dat niet hoeft te doen. Als we dan kijken naar de vlucht van Curaçao, die vandaag mensen uit Curaçao naar Suriname terugbrengt, dan begrijpt u dat, als u geïnformeerd bent, dat ook op Curaçao er tot en met gistermiddag slechts 3 gevallen van COVID bekend waren. En dat waren allemaal importgevallen. En Curaçao wordt ook om die reden als een land beschouwd waarbij de mensen in principe niet in quarantaine worden geplaatst. U heeft wel gehoord van de minister dat wij allerlei voorzorgsmaatregelen hebben genomen op die vlucht. En dat is omdat je niet voorzichtig genoeg kan zijn. Want wat het ene moment waar is, hoeft het volgende moment niet meer juist te zijn. Daarom is dus besloten om deze mensen wel degelijk te controleren op het moment dat ze naar Suriname komen. En ook omdat ze allemaal in één cabine gaan zitten, ze allemaal een mondmasker te geven tijdens die vlucht, zodat je niet daar net op die vlucht dan even geïnfecteerd kan worden, hoe klein de kans ook is. Maar in principe als de mensen thuiskomen, worden ze niet in overheidsquarantaine en ook niet in thuisquarantaine geplaatst. Ook al wordt ze gevraagd, zoals het aan ons allemaal, stay home, blijf thuis. Dus dat is zeg maar het laagste niveau van actie wat je onderneemt van de overheid. Quarantaine doen wij uiteraard wel bij mensen die uit landen komen waar er een ongecontroleerde transmissie is. En die landen, daar kan op dit moment Nederland, maar ook de Verenigde Staten van Amerika onder gerekend worden. Vandaar dat er bij die mensen hele andere, veel striktere quarantainemaatregelen gelden. Die mensen
worden ook gescreend. Dat doen we meestal al via internet, zodat voor ze aangekomen zijn, we al weten of ze verschijnselen hebben. Wat we ook doen, omdat we willen weten, willen ze in thuisquarantaine of moeten wij een quarantainefaciliteit voor ze creëren? Willen wij weten, wat is uw thuissituatie? Wat zijn uw mogelijkheden om thuis in quarantaine te zijn? Gesuperviseerde quarantaine wel te verstaan. Als we dat weten, dan weten we ook hoeveel mensen we tegelijkertijd kunnen terughalen. Want de quarantainefaciliteiten die de overheid verschaft zijn beperkt. En je moet niet meer mensen terughalen dan je kan onderbrengen. Maar als er mensen zijn waarvan duidelijk is, en nogmaals, duidelijk betekent, het wordt gecontroleerd. Als je zegt, ik woon op adres A en ik heb een eigen beschikking over mijn eigen douche en toilet en een eigen kamer, dan wordt vanuit Volksgezondheid iemand daar naartoe gestuurd om te verifiëren of het zo is. Wij proberen geen enkel risico te nemen. Het zal u duidelijk zijn, er zijn een paar honderd mensen die nog uit het buitenland heel graag naar Suriname terug willen komen. Maar dat kan alleen als wij al deze gegevens hebben en als wij hebben vastgesteld waar gaan ze in quarantaine en hoe is dat geregeld. Mochten de mensen thuis geen goede faciliteit hebben om geïsoleerd de thuisquarantaine te hebben, dan zijn er een aantal faciliteiten door de overheid ingesteld. Dat kunnen appartementencomplexen zijn, dat kunnen hotels zijn. Die worden ook door Volksgezondheid van tevoren geïnspecteerd om te zien dat ze voldoen. De mensen krijgen instructies over wat het betekent om in quarantaine te zijn. En tijdens die quarantaineperiode wordt er ook regelmatig met hen contact opgenomen door een arts om te weten of ze het nog steeds goed maken. En ze krijgen instructies om contact op te nemen met ons, mochten ze op een dag dat we niet bellen, toch verschijnselen krijgen. Zodat wij, als iemand ziek wordt, dat zo snel mogelijk weten en die persoon dan kunnen laten onderzoeken. Op die manier hopen wij in de komende weken, ik weet niet precies hoe lang het gaat duren, maar in de komende weken hopen wij alle mensen, alle Surinamers of mensen die hier wonen en terug willen komen, gerepatrieerd te hebben. Ik denk dat dat zo ongeveer de quarantainefaciliteit inhoudt. Als er vragen zijn, dan hoor ik het straks wel. Dank u, dokter Vrede. We gaan in snel tempo verder. Deze netjes. Goedemiddag. 3 kleine updates. Voor de duidelijkheid, de markt aan de Jodenbriestraat is gisteren stopgezet. Alle andere markten zijn open, de groothandelaars die in de centrale markt komen van 3 uur de ochtend tot 8 uur, dat gaat normaal door. Maar iedereen die verkoopt aan de Jodenbriestraat, daar is alles stopgezet. 2, de verkoopunits aan de waterkant, waar men in de middaguur wat gedurende 24 uur wat kan eten of drinken. Daar worden dan de units gesloten vanaf 6 uur 's middags tot 6 uur 's morgens. Ja, dus vanaf vandaag 6 uur is dan alles dat aan de waterkant is tegenover de centrale bank toch, gesloten tot 6 uur de volgende dag. Ja? En dan is daar alles gesloten op het moment daar. En ten derde wordt er dan weer een beroep gedaan op de mensen die huisfeestjes hebben en hun huwelijken, om die feestjes te verschuiven naar een nader te bepaalde datum. Staat u mij dit door met in Surinaams te zeggen? De woord dat je de Briestratie, vanaf is de atapu. Dus no was man no was zeer sanboro, idee of de tafra naar je de Briestratie. Atapu en schoot oluko als dat ook toe. Het tweede wang, de Maasai serie, abrasei voor centrale bank, zo watrasei, de unit sadabe, de maat betap op herneti, donc vanaf die 6 euro, kom ik tamara maat 6 euro vanaf die donc neti dabe tapu, de maat also zo te dating, 6 euro maat te kom ik 6 euro bakana, de mama
Zeg de sani pespakan ko bij de san chagwe of de makasena nyakongi of de ninkongi. You no mas do dape. En baka 6 euro neti atapu de COVID 6 euro mante. En een derde one, dat we actie alles maar naar alle spekifasi. De one say for jari, if dat chinere bigi wang, no so young wang alamala. Teo for jari o hogu fesa, o hogu dansi. Skoifing, komit wat ting te alasan kontiri baka. En de massa wan op de troep, de bigi fesa voor de troep. Skoifa fesa, te alasan ko rustig baka inakode. Rantani. Dank u wel, DC. Mag ik uitnodigen kolonel Slijnvaart, NCCR. Geachte aanwezigen, minister, vertegenwoordiger van de PAO, leden van de pers vooral. Ik heb ook een paar kleine updates. Maar laat me hiermee eerst beginnen. Wij willen ons, laat me zeggen, de verontschuldigingen aanbieden voor alles wat in de uitvoering van de werkzaamheden en in de uitvoering van datgene wat we bezig zijn te doen, eventueel fout is gegaan. Of als mensen zich niet zo prettig hebben gevoeld tijdens, laten we zeggen, de periodes dat we dus bezig zijn geweest. En ik bied die verontschuldiging niet zomaar aan, en ik herhaal nog een keer, wij verontschuldigen ons, vanwege het feit dat wij proberen het beste te doen. Maar we vragen ook begrip dat de mensen die de gelegenheid hebben gehad om in elk geval terug te komen naar Suriname, ook een beetje meewerken naar ons. Want weet u, we hebben alles erin gezet om u terug te krijgen naar huis. En het enige wat we dus vragen is om een beetje met ons mee te werken en een beetje, ook al als het een uurtje langer moet zijn dat u even moet wachten, dat u met ons meewerkt, want we proberen alles mee te nemen. De situatie is totaal nieuw, niet alleen voor Suriname, maar ook in de wereld. En we kunnen niet altijd afkijken wat de wereld heeft, want de wereld heeft ook geen ervaring met COVID-19. Ze zijn nu bezig ervaring op te doen. En natuurlijk we leren en best practices zoals de Meitaki, maar gaandeweg Suriname met een eigen passie. In afwas van wij proberen voor beheers de situatie. Ik heb al lezen voor de derde keer de verontschuldigingen. We doen niets opzettelijk. Het kan zijn dat we soms coördinatiemomenten hebben die niet helemaal goed lopen. Het kan zijn dat we mensen hebben op posten die nog niet helemaal goed gecommuniceerd hebben met de beslissingen die zijn genomen. Of het kan zijn dat ze ook anders hebben geïnterpreteerd. We vragen voor alles onze verontschuldigingen. En als u een keertje een brood een uurtje later hebt gehad, we gaan ervoor zorgen dat u de volgende keer dat broodje een beetje eerder krijgt. Toch? Zodat we, in elk geval dit geheel en de mensen die erg hard hun best doen om het zo goed mogelijk te laten hebben. Want we willen zeker wanneer u thuis bent, dat u zich thuis voelt en niet dus vindt dat u in uw eigen land een beetje of een paar jaar behandeling krijgt. Dat is niet de intentie van ons geweest. Gisteren heeft er een deskundigenteam van artsen en andere gezondheidswerkers en personeel van DNV NCCR. Die hebben de personen die in quarantaineruimtes waren ondergebracht, zorghotel en de Laventa sportfaciliteit bezocht. En de mensen die zijn dus door de deskundigen onderzocht. Er is een gesprek geweest. Men is thuis geweest naar alle plaatsen waar de mensen wonen. Er zijn controles geweest en net zoals Dr. Vrede net heeft aangegeven, zijn een aantal van de mensen dus
terugverwezen, of tenminste terugverwezen zijn verwezen naar huis. Ze mochten naar huis gaan onder de restrictie dus dat het in principe is een thuisquarantaine die aan diverse regels, aan bepaalde regels moest voldoen en waar de mensen zich aan moeten houden. Dat gaan we natuurlijk steeds blijven aanscherpen, zodat we dus precies weten wat het in het vervolg moet zijn. Gisteren hebben we dus mensen van Zorghotel en de mensen van de Laventa Stadion allemaal mochten richting thuiswaarts gaan. En dat wordt dus gecontroleerd door de teams die we dus erop uitsturen om daar naartoe te gaan. Het verzoek dat wij doen is met alle borusrevi aan de regel van thuisquarantaine die vaker genoeg wordt uitgelegd. U gaat het ook op papier van ons krijgen zodat u het kan lezen, want soms, in de veelheid van dingen, soms kan dat je vergeet wansani of noem het maar op. Dus we poten dat papier ook te met een lezing en sharing. En daar hebben wij natuurlijk ook minder werk. Maar zou merken in de afgelopen periode dat sommige mensen proberen voor eten, want dat we ook controleren is, maar misschien nog een auto stop naar boven. Dus we vragen alle medewerking omdat iedereen er baat bij heeft dat het op een correcte wijze geschiet. En dan kunnen we volgens de medische deskundigen kunnen wij dan heel binnenkort daadwerkelijk zeggen dat wij de zaak onder controle hebben en dat we dus eventueel andere maatregelen kunnen worden getroffen die meer gaan naar een stukje normalisatie. Toch? De mensen kunnen dan een stukje meer vrijheid krijgen. Maar tot dat moment vraag ik u om zich te houden aan de strenge regels die er zijn gezet en die er zijn gemaakt. Op dit moment zijn we ook bezig, want we weten dat we ongeveer 41 mensen hebben die in Nikeri in quarantaine zitten. Deze 41 mensen die worden goed verzorgd op dit moment. We hebben geen enkel klacht gehad. En het medisch team is bezig zich voor te bereiden om ook richting Nikeri te vertrekken. Wat de status daarvan is, kan ik op dit moment niet zeggen, maar ik denk dat ze dus, als ze niet vandaag vertrokken zijn, zal het dus waarschijnlijk morgen zijn dat ze dus ook richting Nikeri zullen gaan, om daar dezelfde activiteiten uit te voeren die wij hier in Paramaribo hebben uitgevoerd. We krijgen nog steeds, en dat is een zeer serieuze aangelegenheid, krijgen wij rapportages van security breaches, dus dat er mensen nog steeds proberen om de grenzen, zowel de oostgrens als de westgrens, via andere wegen dan de normale, door de overheid ingestelde plaatsen naar binnen te komen. En er wordt in Nikeri, en ik durf het te zeggen, zeker in Nikeri, is dat in principe is het een georganiseerd ding. En ik denk dat onze diensten op dit moment bezig zijn om dat in kaart te brengen. Er zijn al mensen geïdentificeerd of personen geïdentificeerd. En de mensen kunnen verwachten, ze kunnen weten dat er hard opgetreden gaat worden hiertegen. Omdat wij dus willen dat sowieso de grenzen zo goed en zo hermetisch als in ons vermogen ligt wordt afgesloten. En daar kunnen wij als security autoriteiten niet alleen, maar we vragen ook de ondersteuning en de hulp van alle mensen die in die omgeving wonen, om ook een stukje sociale controle uit te voeren en de autoriteiten op de hoogte te stellen als ze iets zien. Want samen gaan we het moeten doen, samen gaan we de grenzen moeten afsluiten. En als iets u bekend is, als u het met ons deelt, dan gaan we zo goed mogelijk en zo snel mogelijk proberen om ook dat zo snel mogelijk op te lossen. Wij krijgen nog steeds een heleboel geluiden van samenscholingen. Vele malen meer dan de gestelde 100. Vaak genoeg zijn deze samenscholingen op plaatsen die de mensen gewend zijn. Daar worden dus andere maatregelen getroffen, zoals de districtscommissaris dat zo net heeft bekendgemaakt. Onder andere van Waterkant en andere plaatsen, on the run. En ik noem die dingen zodat men weet dat het op gelet wordt. En de politie heeft een aantal keren ook al opgetreden hiertegen.
Elke keer is het goed gegaan. We vragen de mensen, wacht niet totdat de politie komt om op te treden. Zorg ervoor dat je daar niet gaat. Toch? Dan hebben wij dit probleem niet. En ik moet zeggen dat wij ook rapportages hebben dat ook politieke partijen bezig zijn in hun politiek voering en geen rekening houden met dit soort zaken. Niet zo lang geleden hebben wij begrafenissen gehad in het binnenland waar er meer dan 400, 500 mensen aanwezig zijn geweest. We hebben begrafenissen gehad waar personeel of mensen vanuit Frans-Guyana, de diverse plaatsen van Frans-Guyana zijn gekomen, van Suriname zijn gekomen. En u zult begrijpen dat het altijd een moeilijk ding is om mee te dealen. Maar we vragen echt de medewerking van ieder om dus zich te houden aan de regels die we hebben gesteld. Het is moeilijk voor ieder, maar ook is het belangrijk dat wij dus ons allemaal inzetten hiertoe. En als laatste wil ik nogmaals een big up geven aan alle werkers, aan ieder die ons steunt met adviezen, denk daaraan, alle mensen die in de eerste lijn, zoals wij het zeggen, in de hot zone bezig zijn, dat ze dus tot nu toe de bereidheid hebben gehad om werk op een, ook al zijn het niet normale omstandigheden, te kunnen uitvoeren. En wij zorgen ervoor dat we proberen om zo goed mogelijk ook dit personeel te beschermen. Nogmaals, heel hartelijk bedankt omdat u zich wilt inzetten daarvoor. Dank u. Dank u wel, kolonel Slijngaard. Wij gaan over naar de vragenronde. Aan wie mag ik de beurt geven? ATV. We beginnen eerst met 2 vragen. Ogenblikje ATV. Voor ik met mijn vragen begin, ik heb afgestemd met kolonel Veira dat ik als SVJ eerst een statement wil doen voordat ik met de vragen begin. Alsjeblieft. Dank u wel. Omdat we hebben gezegd als SVJ, indachtig onze verklaring, SVJ heeft eerder een verklaring uitgegeven, naar aanleiding van dus COVID-19, moeten we zeggen dat we blij zijn met deze persconferenties. We beseffen de ernst van deze situatie. Echter willen we erop wijzen dat zowel u als managementteam als de journalisten de taak hebben om de samenleving te informeren. Het is dus zaak dat u als team niet geïrriteerd raakt, want wij worden door u en door de samenleving voorzien van informatie. Dagelijks krijgen wij tal van apps of mailtjes toegestuurd en die vragen leggen wij dus voor aan het managementteam. Indien een vraag dus opnieuw wordt gesteld, kan het betekenen dat het antwoord toch niet afdoend is of dat een kijker aandringt op een ander antwoord. Op Facebook worden de journalisten gebombeld. Dan zijn ze slap, dan zeggen ze dit. Dus wij hebben ook, omdat wij in dienst staan van de samenleving, daarom herhalen we soms dus de vragen. De persconferentie is live en we zijn in dienst van de samenleving. Dus als er vanuit de burgerij vragen komen, moeten we die stellen, of we nou willen of niet. En ik wil er bij u ook op aandringen om meteen de correcte informatie te verstrekken. Want dat zal de informatie, de informele media en de geruchtenmachines uitzetten. Als u meteen transparant bent en informatie verstrekt, dan krijgen mensen niet de kans om allerlei fake appjes en berichten door te sturen, omdat hier dan de correcte informatie is verstrekt. Ik dank u en ik hoop dat we in de toekomst een prettige samenwerking zullen hebben, want we zijn er hier niet om u tegen te werken, maar om net als u de samenleving te informeren. Dus gisteren 1 vraag, dat werkt soms niet, omdat we vragen hebben vanuit onszelf en vanuit de samenleving. Ik dank u. 1 vraag, ATV. Nog niet, ik kom straks weer. De ware tijd. Goedemiddag.
Ik wil weten, minister had ik aangegeven onschuldig. Concreet, wat heeft geleid tot de situatie van gisteren, zoals het was? Is het een geldprobleem? Waarom waren de zaken niet aanwezig? Dat is 1. En er wordt gezegd, thuisquarantaine met beveiliging. Ik zie hier andere cijfers op het scherm. Wanneer wordt dat aangepast? En is het inderdaad zo dat mensen onder beveiliging thuis in quarantaine zijn? Want ik heb informatie dat dat inderdaad niet overal hetzelfde is. Dank u wel. Wie mag ik het woord geven? ATV. 2 man ATV. Zojuist heeft de voorzitter van de SVJ gesproken. Niet nog namens ATV. Goedemiddag. Zojuist heb ik weet niet precies wie die afkorting heeft gebruikt, maar ik hoorde iets van SOP. SOP. Ja, kunt u misschien uitleggen? Minister Chokkan. Ja, misschien kunt u uitleggen wat dat betekent. Dr. V heeft zojuist een beeld geschetst over wat er precies vooraf gaat voordat mensen in thuisquarantaine worden gezet. Mijn vraag is, was die informatie vooraf niet bekend? Want de afgelopen dagen hebben we andere informatie gekregen. En ik heb vanmorgen ook vernomen dat het grondpersoneel van de SLM het werk heeft neergelegd. Ik weet niet of dat waar is, maar misschien kunt u ook daarover een beetje uitleggen. Hier is dat, dank u wel. Volgende vraag. Sam Blankendaal, ABC Nieuwsdienst. Minister Totan, u heeft besproken dat er 2 artsen mee zullen gaan naar de vluchten om de Surinamers terug te halen naar huis. Wat is de rol van de artsen precies? Zal er een protocol plaatsvinden als bijvoorbeeld men aankomt op Curaçao? Zullen ze dan die testen moeten nemen die hier plaatsvinden qua temperatuur en dat soort dingen? En zal het plaatsvinden voor alle destinaties? En ten aanzien van het Wanika ziekenhuis, wanneer is dat ready om gebruikt te worden als een quarantaine ziekenhuis? Geen vragen dan. Oh, ja, de waarheid. Goedemiddag, Naomi Hoever voor de waarheid. Aanvullend naar de vraag van mijn collega Ivan Cairo. Zijn de autoriteiten gezwicht voor het geklaag van de mensen om de passagiers naar huis te sturen, om thuisquarantaine te houden? En er wordt beweerd dat minister Hoefdraad onlangs naar Suriname is afgereisd en hij heeft zich niet gehouden aan de controles van de medische mensen op Sandrij. In hoeverre is deze informatie juist? Dank u. Goedemiddag, aanvullend op de vraag van over SLM. Minister Turkaan, misschien dat u wat informatie zou kunnen geven wat de reden zou kunnen zijn dat de groundcrew van SLM het werk heeft neergelegd. Ik heb wat informatie hier, maar ik wil u even aan paniek zaaien. Dus als u de officiële informatie kan geven, is iemand in contact gekomen met een meneer die weg is gegaan die besmet is? Is dat de reden geweest dat de groundcrew van SLM het werk heeft neergelegd? Kolonel, ik ben blij dat u de zaak aanhaalt van, ik geloof dat het is rond 3 Nabiki toch? Dat er daar een grote menigte aanwezig was. Wat zijn de maatregelen die zijn getroffen? Want wat ik heb begrepen is dat het meestal gewoonlijk is dat de mensen die direct terug gaan naar Frans-Guyana maar een beetje gaan toeren in het binnenland, misschien naar de stad komen om wat inkopen te doen. Zijn er maatregelen getroffen om te voorkomen dat de zaak uit de hand loopt? En voor wat betreft thuisquarantaine, ik weet dat bij de eerste of de tweede persconferentie de directeur van Volksgezondheid strikte voorwaarden aan zijn voorgelegd wie wel en niet in aanmerking komt voor thuisquarantaine. Bijvoorbeeld zaken als je moet je eigen toilet hebben, eigen badkamer. Dus ik vraag me af, al die mensen die naar huis zijn gestuurd, thuisquarantaine, heeft iedereen 2 toiletten thuis, eigen badkamer, dat ze het heerhuis ter beschikking hebben voor zichzelf, waarbij dan de rest van de familie. Het zijn alleen maar rijke mensen. Dus gewoon hoor, dus het leek daarom. Is iedereen plotseling, voldoet iedereen plotseling aan de voorwaarden? Dat is de vraag, het is niet te veel bedoeld, maar leg u het even uit. Dank u wel, Michel. En nu ATV. Wederom, ja. Ja. De markt aan de Quattaweg was vanmorgen open. Heeft iemand ons gemeld? Hoe staat het daarmee? Wat zijn, dokter Verreel, wat zijn de verschijnselen?
die iemand kan vertonen. Want mensen worden al bang als iemand even hoest nu. Dus wat zijn concreet de verschijnselen? Gisteren hebben we begrepen, zijn die vluchten niet uitgevoerd vanwege quarantaineprobleem. Vandaag is het een crewprobleem. Dus wat is het precies? En iemand vraagt, wat about de tourbussen? Die rijden nog steeds. En hoe staat het met dak- en thuislozen? En minister OW, u heeft gevraagd dat het openbaar vervoer wordt stopgezet voor een week. Hoe zullen de mensen dan naar het werk gaan? Dank u wel. Ik denk dat we kunnen beginnen met de beantwoording. Minister Chatkan. Wel, laat me starten met de eerste vraag. Verontschuldiging dat ik een afkorting heb gebruikt. SOP staat voor Standard Operating Procedures. Dat gaat dus om standaardrichtlijnen, in dit geval omtrent COVID-19. Hoe de crew moet handelen bij vluchten die uitgevoerd moeten worden. Hoe ze naar elkaar toe moeten gedragen. Maar zeker ook wanneer het gaat om de passagiers die vanuit Suriname, maar ook terug getransporteerd moeten worden. Regels die gelden natuurlijk om veilig te zijn, veilig te blijven en anderen ook veilig te houden. Met betrekking tot, ik dacht dat er tweezelfde vragen zijn gesteld. Ground crew, het gaat, ik denk dat u bedoelt. Wat zei u? Ja, u hebt het over de stewardessen, laat ik het zo aangeven. De crew die belast is in de vluchten. Mij niet bekend dat ze om andere redenen niet de vlucht hebben uitgevoerd. Wat ik eerder heb aangegeven, er waren onduidelijkheden met betrekking tot het een en ander dat zich eventueel zou hebben voorgedaan. Vandaar dat gisteren natuurlijk ook met iedereen gezeten is, waarbij ook adviezen van de voorzitter van de vliegersvereniging is ingewonnen. En aan de hand daarvan zijn de SOP's verscherpt. Zaken die een beetje complex waren vereenvoudigd om makkelijker ermee om te kunnen gaan. En vandaar dus dat die Curaçao-vlucht vandaag ook is uitgevoerd. Of de artsen bij alle vluchten aanwezig zullen zijn? Ja, heel concreet ja. De bedoeling is, juist omdat wij gisteren hebben gesproken en een van de voorwaarden die gesteld is vanwege SLM was, is het mogelijk dat artsen mee kunnen gaan. En dat is toen ook natuurlijk, daar is ook invulling aangegeven vandaag voor die Curaçao-vlucht. Zijn dus de mensen ook natuurlijk zeker en veilig, ze voelen zich veiliger natuurlijk, omdat twee getrainde personen meegaan, om dat stukje van in case of een onregelmatigheid zich voordoet, iets dat eigenlijk niet helemaal toebehoort aan de taken van de crew, dat de artsen natuurlijk daar zijn om direct in te springen. Minister, ik wil even verduidelijken. Op de destinatie, bijvoorbeeld Curaçao, Miami, de instapprocedure, zullen de artsen daar ook ingezet worden dat de temperatuur gemeten wordt? Hoe gaat het eigenlijk eraan toe in het buitenland voordat de mensen instappen? Kunt u dat misschien even duidelijker uitleggen? Dr. Vrede heeft mogelijk dat ik dat stukje aan u kan overlaten. Ik zie dat Dr. Vrede knikt van ja, dus hij gaat dan daarop sowieso antwoord op geven. Maar betrekking tot openbaar vervoer, ja. Ik heb het afgelopen vrijdag naar mijn mening duidelijk gesteld. Het is een gezamenlijke inspanning geweest om te komen tot een besluit. Het is niet een besluit alleen van het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie, maar het is het besluit die is genomen samen met PLO, NVB en de boothoudersorganisatie onder leiding van mevrouw Ansadi. We zijn samen tot het besluit gekomen dat niet voldaan kan worden aan de protocollen zoals die zijn vastgelegd door het ministerie van Volksgezondheid. Als wij als regering zelf aangeven dat wij een social distance van 2 meter in acht moeten nemen, dat constant handhygiëne in acht genomen moet worden, maar ook andere belangrijke regels. En wij merken dat buschauffeurs daar geen rekening mee kunnen houden en met volle bussen rijden, waar mensen nauwelijks 5 centimeter, maar eigenlijk vet tegen elkaar zitten.
dan kan het niet zo zijn dat een verantwoorde regering die duidelijkheid verschaft in hoe wij dit COVID-19 situatie moeten indammen en ervoor zorgen dat er geen spreiding mogelijk moet zijn, dat wij daar natuurlijk geen halt aan gaan moeten toeroepen. We begrijpen dat mensen natuurlijk morgen, maandag, naar het werk moeten gaan. Daar moeten we natuurlijk, hebben we ook gesprekken gevoerd met NVB. Ik mag u aangeven dat wat betreft de verpleegkundigen, daar de zaken heel goed lopen. We hebben het makkelijk aangepakt. De directeuren van de ziekenhuizen zijn gekoppeld op een appgroep samen met NVB, die dus ervoor moet zorgen dat die bussen moeten zijn. En dat aan de hand daarvan er tijden zijn afgesproken, instapplaatsen zijn afgesproken, waar de NVB-bussen, die wel hebben aangegeven dat ze zouden kunnen voldoen aan de vereisten zoals door volksgezondheid is vastgelegd, dat die bussen natuurlijk worden ingezet voor de verpleegkundigen. Ik ga ervan uit dat sowieso, en dat is ook doorgecommuniceerd met het ministerie van Justitie en Politie, dat de politieagenten elkaar kunnen ophalen. Er zijn dienstvoertuigen ter beschikking, zo ook voor de brandweer, om dat stukje dan natuurlijk ook daar weg te maken. Minister, mag ik aanvullen? Ja. Ik maak een vraag meteen. Concreet, moeten de ambtenaren morgen thuis blijven? Nou, laat ik het zo aangeven. De afspraak die toen gemaakt is dat natuurlijk het ministerie de downsize, laat ik het voorbeeld van openbare werk en transport en communicatie gebruiken. En de ambtenaren die dringend nodig zullen zijn om op kantoor te komen, die zijn op afroepbasis beschikbaar. Dat is wat OE betreft, laat ik het voorop stellen. En de directie natuurlijk. Er zijn mensen die dienstvoertuigen hebben. Er zijn mensen, ambtenaren, die dienstvoertuigen hebben. Dus bij hun is het geen probleem om natuurlijk naar het werk te komen. Maar die dienstvoertuig is niet het bezit van de ambtenaar, is van het ministerie van Openbare Werk en Transport en Communicatie. Dus als andere collega's die ook op kantoor moeten zijn, meegenomen moeten worden, dan gaat u me natuurlijk straks vragen dat we dan straks 5 mensen in een auto gaan krijgen. Nee. De mensen die we nodig hebben, die zullen natuurlijk wel op kantoor moeten komen. En laten we even eerlijk zijn. Ik heb informatie dat vandaag nog een paar bussen stilletjes op de PL-route hebben gereden. Dus ik vraag ze van hieruit om zich te houden aan de afspraken en de richtlijnen die het ministerie ze heeft gegeven. Ten eerste. Ten tweede, zij riskeren nu op dit moment dat hun vergunning kan worden ingetrokken. En vanaf vandaag zijn de controleurs al op het veld geweest, dus de kentekennummers zijn al geïdentificeerd. En morgen gaan we verder met de controle. Absoluut, dit is geen bedreiging. Het is juist om constructief en in ieder geval veiligheid in acht te nemen. Als je mij zelf zegt van je gaat dat niet kunnen doen omdat je die hand sanitizer niet ter beschikking zou kunnen stellen. Je kan niet maar met 10 mensen in een bus kunnen rijden omdat je de kosten niet gaat kunnen dragen. Dan hebben we samen het besluit genomen van luister, dan gaan we voor x periode moeten stoppen met bustransport en watertransport. Ik hoop dat ik in voldoende mate uw antwoord heb kunnen geven. Dank u wel. Moment hoor, een vraag van Esselen, want dat kan aan mij liggen hoor, dus die heb ik er goed gefout. Mag ik het even opnieuw? Het is niet, Ja, je kan het opnieuw formuleren, maar ik stel voor dat we dan even de ronde afmaken. Ik had even op de lijst dokter Vrede. Er zijn wat vragen over quarantaine en dat van de 2 artsen op de vluchten. Ja, de vraag over quarantaine. Wij hebben vernomen dat er behoefte was aan het verduidelijken van wat er allemaal wat het inhield en hoe het werd uitgevoerd. En dat is de reden dat ik gevraagd is dat ik op deze persconferentie dat zou uitleggen. Wij hebben ook gisteren de regels, de quarantaineregels voor individuen, hebben wij uitgegeven en aan de mensen gegeven. Ik neem aan dat u dat ook gezien heeft, anders kunt u het denk ik hier wel krijgen. Zodat mensen precies weten wat er van ze verwacht wordt en wat ze vooral wel en vooral niet moeten doen. En ze ook duidelijk maken dat je in quarantaine, you're not on your own. Toch? Wij
houden wel degelijk je gezondheid in de gaten. Want we willen, quarantaine betekent, je bent eigenlijk asymptomatisch, maar je bent in principe, kan je blootgesteld zijn aan het virus. Dus je kunt in die 14 dagen ziek worden. Wij willen op het moment dat je ziek wordt, willen we dat je contact met ons op kan nemen. En als je dat niet doet, wij zullen je elke 2-3 dagen bellen. En wat ook bekend is, wij hebben aan de mensen die in quarantaine zitten, hebben wij thermometers ter beschikking gesteld, zodat je 2 keer per dag je temperatuur kan opnemen en dat melden als je koorts hebt. Dus dat zijn een beetje de regels. Ze zijn een beetje verfijnd, een beetje beter op papier gezet, waardoor de mensen weten waar ze aan toe zijn en vooral weten dat ze niet gewoon opgesloten zijn, maar dat we gewoon hun gezondheidsontwikkeling monitoren in een periode van 2 weken. Dat is met betrekking tot de quarantaine. Als er nog een andere vraag daar. Ik heb ook een ja. Over die 2 artsen. Dat moet u ongeveer zo zien. Het is de bedoeling dat die artsen bij de ingang van het vliegtuig staan om nog eventjes een screening te hebben van hoe is de gezondheidstoestand van die persoon. We live and learn. U zult gehoord hebben dat het laatste geval dat wij dus COVID-positief hebben gevonden, die persoon is op standerij door artsen die daar aanwezig waren, ziek bevonden, onmiddellijk naar een instituut gebracht en al daar geswapt, dus een keeluitstrijk gemaakt en op die manier is de diagnose gesteld. Je kunt je afvragen of deze persoon voor vertrek, voor het instappen in het vliegtuig helemaal gezond zou zijn geweest. Dus het is fijn als je aan het begin van de vlucht al weet hoe de conditie van iemand is. Een speciale reden daarvoor is dat aanvankelijk zit iedereen met z'n allen in een cabine en je kan er gezond instappen, maar als je tijdens die vlucht wordt aangehoest door iemand die geïnfecteerd is, dan is de reis een risico. Dat is ook de reden dat wij inmiddels voor al die reizen hebben ingevoerd. Alle passagiers, ziek of niet, ze krijgen een mondmasker. Dus we proberen, wie niet ziek is, proberen wij gezond naar Suriname te krijgen. Maar even goed, je komt uit een transmissiegebied, dus je moet gedurende 14 dagen in quarantaine om zeker te stellen dat je niet eventueel ziek wordt en de ziekte hier overdraagt. Dus de dokters die screenen de mensen. Ze mogen eigenlijk niet het vliegtuig uit, want je bent alleen aan boord van het vliegtuig ben je in Surinamese territory. Dus bij het binnenkomen bij het betreden van het vliegtuig vindt er een snelle screening plaats. Verder is het belangrijk dat zij ook erop toezien dat de mensen zich gedragen op de manier waarop ze zich horen te gedragen, medical-wise. In principe kan je ook voorstellen dat iemand aan boord ziek wordt. En dan is er een dokter die niet alleen de patiënt kan assisteren, maar die ook de rust bij andere mensen. Want je kan je voorstellen dat als iemand plotseling aan boord vreselijk begint te hoesten, dan kan er een soort van paniek uitbreken. Dus daarin kan een dokter ook een belangrijke rol spelen. En nog een aanvullende reden is, wij proberen door die dokters die in full protective gear, dus helemaal beschermd aan boord zijn en ook zo blijven in de vlucht, proberen wij de crew, dus zowel de piloten als de cabin crew, proberen wij buiten het directe contact van de mensen te houden. Want je moet je voorstellen, je bent in Suriname, je moet een vlucht uitvoeren naar Miami of naar waar dan ook. En bij terugkeer moet je 14 dagen in quarantaine. Ik weet niet of ik enthousiast zou zijn om zo'n vlucht uit te voeren. Dus wij hebben een methode bedacht dat het cabinepersoneel niet op geen enkele manier exposed wordt aan de passagiers, waardoor zij niet in quarantaine hoeven. Dus er zijn een aantal regels, er zijn ook, maar misschien kan meneer kan daar wat preciezere informatie over geven, maar wat we gedaan hebben, is zorgen dat de vlucht zo veilig mogelijk gebeurt, dat je, als je in Miami of in Nederland nog geen COVID hebt, dat je het ook niet aan boord krijgt, dat aan boord alle informatie die we nodig hebben, dat die wordt verwerkt, want die artsen, reken maar, ze zijn echt aan het werk in het vliegtuig.
En ook tenslotte te zorgen dat de cabin crew veilig de reis doet. En je komt in Suriname en dan moet iedereen het vliegtuig uit. Ook dat moet gebeuren onder een zekere supervisie om te voorkomen dat er op het laatste moment, iedereen is blij, iedereen wil het vliegtuig uit, maar ook dat moet op een medisch verantwoorde manier gebeuren om transmissie te voorkomen. U moet geloven dat wij hebben er echt een arm en een lijk voor over, heel veel voor over, om bij het repatriëren van de mensen de kans op transmissie echt op geen enkele manier aan een of ander toeval over te laten. We proberen dat zo nauwkeurig mogelijk te doen. Het Wanica ziekenhuis. In feite is het Wanica ziekenhuis al sinds 13 maart, denk ik, of 13 maart, in gebruik als een isolatieziekenhuis, althans de isolatieunit. Daar heeft al sinds 13 maart iemand gebivakkeerd, of tenminste is daar verpleegd, omdat de isolatieunit al ruim daarvoor in orde was gemaakt. Dus dat is al langer zo. Het ziekenhuis wordt nu op een soort van versnelde manier ready gemaakt. Er zijn inmiddels meer mensen daarin. Het zij quarantaine, het zij isolatie. Ik zal even het verschil uitleggen. Isolatie is in principe iemand die geïnfecteerd is met coronavirus. Die wordt daar opgenomen, wordt daar geobserveerd, wordt daar behandeld als dat nodig is. Quarantaine is dat je risico hebt gelopen, je komt uit een risicoland of je hebt contact gehad met iemand die corona heeft gehad. En wij vinden dat risico zo groot dat we het belangrijk vinden om je te isoleren en om je in quarantaine te plaatsen. Want mocht je in die 14 dagen quarantaine verschijnselen vertonen, dan gaan wij een keel-neus-uitstrijk maken om te kijken of je geïnfecteerd bent. Dus dat is eigenlijk wordt dat ziekenhuis op dit moment voor beide gevallen gebruikt, maar die assured dat die mensen worden absoluut gescheiden. Dus als je het niet hebt, ga je het daar ook niet krijgen. En als je het hebt, word je echt niet samengezet met mensen die het niet hebben. En ook het personeel dat daar werkt is adequaat beschermd. Misschien was er nog één ding op de lijst. Even kijken. Ja, verschijnselen van COVID. Die vraag werd ook gesteld. Kijk, de meeste patiënten die COVID-19 ontwikkelen, die gaan hoesten, of hebben keelpijn, of zijn neus verkouden en ze hebben koorts. Dat is zoals COVID-19 zich meestal manifesteert. Maar dat is niks bijzonders. Er zijn al jaren mensen die hoesten, koorts hebben en keelpijn. Voor onze case definition, dus om te weten van wanneer moeten wij iemand onmiddellijk onderzoeken op de aanwezigheid van het virus, is als jij iemand bent die of uit een risicoland bent teruggekeerd, of in contact bent geweest met iemand die bij wie COVID is aangetoond. Wij doen dus echt niet bij iedere Surinamer die hoest en keelpijn krijgt of koorts heeft, dat onderzoek. Want dat zou veel te kostbaar zijn, dat is een vrij dure test. Het zou ook qua human resources een enorme aanslag betekenen, want er zijn maar een beperkt aantal mensen die deze test kunnen uitvoeren. Dus de meeste mensen die met deze klacht komen, het belangrijkste is van waar ben je geweest, met wie ben je in contact geweest. En bij sommige mensen is het een beetje twijfelachtig. Denk ik, die zegt van ja, maar ik werk op een plaats waar een heleboel Nederlanders of Amerikanen of whatever zijn. In zo'n geval kunnen wij zeggen van we give them the benefit of the doubt en we doen die testen. Gelukkig zijn al die testen bij deze mensen die dus niet echt een travel history hadden of niet echt een exposure risk hadden, die zijn gelukkig allemaal negatief gebleven. Maar dat is dus de indicatie. Ik moet u zeggen dat reisgeschiedenis is bijna belangrijker dan verschijnselen. Want in de literatuur zie je dat er mensen zijn die COVID hebben, maar niet hoesten. Maar die bijvoorbeeld wel koorts hebben. En als die mensen dus ziek worden,
en ze zijn uit een gebied waar COVID-transmissie plaatsvindt, dan gaan we ze wel testen. Dus het is eigenlijk, je hebt echt een klinische beoordeling van iemand nodig om te weten, gaan we de test doen, gaan we de test niet doen, gaan we de persoon onmiddellijk in quarantaine plaatsen of in isolatie plaatsen totdat de testresultaten bekend zijn. Daarvoor zijn de dokters nodig om iedere casus te beoordelen en te kijken wat de consequenties zijn. Ik denk dat dat het is, maar laat ik er zeker nog even op mijn lijstje kijken. Ja, dat was het. Dank u wel, dokter. Als er vragen zijn die we over het hoofd hebben gezien, nemen we ze straks mee. Deze Nergus, er was ook een vraag voor u. Wat de markten betreft, daar hebben we dan, zoals het eerder bekendgemaakt is, de markt van de Jodenbrief is gesloten. En daartegenover was de centrale markt gesloten en de vreedzame markt, omdat die grote markten zijn en waarbij de verkopersaantal al bij de 3000 is. Dus die markten zijn gesloten. Nu zijn er een aantal kleine markten, zoals de Quatamarkt, Leiding, Indira Gandhiweg enzovoorts. En die kleine markten hebben we gevraagd om open te gaan met een bepaalde bezetting. En daarop wordt iedere keer elke dag gecorrigeerd en met de leiding afgestemd. Ja, zodat de mensen ook dan in de gelegenheid worden gesteld, het publiek in de gelegenheid wordt gesteld om hun groente en fruit en andere dingen te kunnen kopen. Dat is 1. 2, dat is van de tourbussen, daar hebben we ook al met zich afgestemd. De openbare vermakkelijkheden zijn ook al ingetrokken en daar worden van de tourbus. Dus indien er nog verschijnselen zijn, het zou ze zouden dan vanaf afgelopen dinsdag of woensdag moeten ze al zijn gestopt. Als er daarna nog één heeft gereden, dan gaan we dan wel in contact met die organisatie treden. Dank u wel. En vragen voor kolonel Sleegaard. Ja, dank u wel. Er was, dacht ik, één vraag van meneer Chandralal met betrekking tot de situatie in het binnenland. In deze is het inderdaad, spreek ik inderdaad over een lange tabbetje. Laat me zeggen, de instructies die gegeven zijn, die zijn ook gecommuniceerd met de Gramang, die zijn residentie heeft in Lange-Tabbetje. En via het ministerie van RO hebben wij ook met de diverse bestuursambtenaren en natuurlijk de traditionele leiding zijn er dus afspraken gemaakt en in elk geval gevraagd dat zij helpen en ondersteunen in het in goede banen leiden van dit soort activiteiten. En we proberen dus inderdaad de mensen aan te geven dat ze dus, we willen zoveel mogelijk de gelegenheid geven en daarover is er ook een aantal instructies geweest bij monden van de directeur van RO. We willen ze zoveel mogelijk de gelegenheid geven om hun traditionele zaken te blijven uitvoeren. Echter vragen wij wel dat zij ook proberen om zich in elk geval zodanig te organiseren dat ze dus de aangegeven hoeveelheden niet overschrijden en zich proberen te houden aan de social distancing. Dus het wordt in elk geval gevraagd. We maken gebruik van traditioneel bestuur, traditioneel gezag en natuurlijk bestuursambtenaren. Dus dat zijn de maatregelen die we op dit moment hebben. En we weten dat mensen zo zich willen verplaatsen. Sommigen die willen zelfs helemaal doorkomen naar Paramaribo, etc. Het probleem is dat we controleposten bezig zijn te zetten en we kijken naar al deze bewegingen die gemaakt worden om te proberen om in elk geval controlepunten voor de mensen dus te plaatsen. De mensen moeten weten dat het niet ongecontroleerd verplaatsen is. Ik dacht dat dat was. Ja. Ja.
zoals we hebben aangegeven zijn de vraag was dus de thuisquarantaine. Dus zijn de mensen, hebben ze eigen bad, toilet, zijn de mensen zo rijk allemaal, et cetera. Natuurlijk niet. Ik denk niet dat iedereen 2 en 3 bad en toiletten heeft, maar het medisch team die dus samen met de mensen van NCCR naar de huizen gaat om te kijken als de minimale voorwaarden aanwezig zijn om iemand dus in thuisquarantaine te laten doorgaan. Die hebben gekeken naar alle mogelijke manieren waarop mensen dus daadwerkelijk afgezonderd kunnen worden. Sommige mensen kiezen ervoor om een kamer vrij te maken zodat dus die persoon in een aparte kamer kan slapen. Sommige mensen kiezen ervoor om te verhuizen naar ma, pa, oma, etc. En dat blijft dus die persoon die in elk geval in quarantaine moet, dan in het huis. Andere mensen kiezen ervoor, ze hebben vaak genoeg een huisje achter of noem het maar op. En dus dit zijn van die innovatieve dingen, maar dit wordt gecontroleerd door het medisch team. En zij geven dan een go van oké, hier kan het wel. Of als het niet kan, dat er dan in elk geval de quarantaine dan niet thuis zal worden doorgebracht, maar dus onder gecontroleerde omstandigheden bij de overheid. En een tweede? Die situatie van. Nou, kijk, vanaf het begin, we hebben als overheid, en daarvoor heb ik de verontschuldigingen aangeboden. Kijk, we hebben mensen in quarantaineplaatsen gezet en er was, ik hoef u niet te vertellen, er is een bombardement aan dingen gekomen op Facebook. Van hoe slecht, et cetera, we onze eigen mensen behandelen, et cetera. Dus, gaandeweg was het reeds de bedoeling om mensen onder gecontroleerde omstandigheden ergens onder te brengen en dan gaan kijken naar de mogelijkheden om ze elders te willen brengen. En ik kan zeker zeggen, kijk, iedereen wil in thuisquarantaine. Iedereen wil vrije quarantaine of noem maar. Maar het woord quarantaine alleen betekent iets dat je in principe niet de vrijheid gaat hebben om zelf te gaan, zelf je te kunnen verplaatsen naar het believen. Dus de situatie is geweest dat er stringentere regels zijn gemaakt over hoe kunnen wij controleren dat de mensen thuis hun quarantaine doorbrengen of in quarantaine worden geplaatst. Nou, en toen voldaan was aan de stringente regels en de controleregels die zijn opgesteld door de deskundigen en de controles die hebben plaatsgevonden, was er geen bezwaar meer, zeker niet tijdens het medisch team, om deze mensen dus in thuisquarantaine te plaatsen. Ik wil het op deze wijze beantwoorden. Dank u. Zijn de autoriteiten? Nee, de autoriteiten zijn niet geswicht. Het is dus niet omdat men heeft gezegd van ik heb geen eten gehad, dat we daarom hebben gezegd we gaan de mensen in quarantaine zetten. Dat is dus niet het motief geweest. Het motief is duidelijk geweest. Er zijn voorwaarden gesteld. De voorwaarden die zijn omschreven, ze zijn gedeeld met de mensen. Op basis van de voorwaarden zijn er controles gehouden bij de mensen thuis. En toen alles op een rij gezet dus positief was, dat het voldeed aan alle vereisten, heeft het medisch team beslist dat de mensen dus die in thuisquarantaine zijn geplaatst, daar in quarantaine zouden mogen doorgaan. Dus het motief is niet geweest omdat er geen brood is geweest. Ja? Dus dat is het zeker niet geweest. Pers. De vragen zijn beantwoord van mij. Dus dan kunt u die vragen nu weer stellen. Ik zei dat het kan gebeuren dat we het over hebben gezien. Dus dan kunnen we even STVS de ruimte geven. STVS. Ja, goedemiddag. Zoals het statement van de SVI-voorzitter krijgen we vragen vanuit de gemeenschap. En ik heb een aantal vragen hier vanuit de gemeenschap. Ze zijn blij met het statement van de PAHU-vertegenwoordiger, maar ze willen ook weten waarom het nodig was dat de statement gemaakt moest worden van ARUBA. Wat ze precies wilden ja, ik sta er soms al naar, maar geen.
kan ik van NCCR een update krijgen over de situatie van staasolie? Als daar alles normaal is. De mensen die er wordt aangegeven dat social distance heel belangrijk is. De samenleving wil weten, mensen die thuiszorg hebben, ze hebben een zieke moeder of iemand die thuis wordt behandeld, wat ze moeten doen als ze hun thuiszorg moeten opzeggen of als er vanuit het team duidelijke regels gestuurd kunnen worden. En nog één vraag vanuit de samenleving. Het vliegschema vanuit Miami is nog even onduidelijk. Ze willen weten waar de Surinamers die daar zijn, waar ze zich moeten aanmelden en hoe ze contact moeten opnemen en met wie. Dank u. De waarheid. Minister gaat. De waarheid. Ja, mijn eerste vraag was, wat heeft gemaakt dat de situatie was gisteren zoals het is? Was het een geldprobleem dat de zaken die noodzakelijk daarom zijn voor de mensen dat ze er niet waren? Geen lakens, geen zee, geen water, geen voedsel. Dat is één. En de thuisquarantaine situatie, er is gezegd, de mensen gaan naar huis onder beveiliging. En ik zeg, het is niet zo in alle gevallen, waarom niet? En u zegt van, de plekken worden gecontroleerd waar de mensen moeten gaan door medische teams. Ik zeg van, het is niet zo, waarom niet overal? En de cijfers hier, ik geloof het niet. De waarheid. Ik heb daar net een vraag gesteld over dat van meneer Roekret en de vraag is niet beantwoord. En aanvullend met de vraag die ik eerder heb gesteld over de minister, er is aangekondigd dat er een lockdown is. Hoe is het mogelijk geweest dat de minister het land heeft kunnen verlaten? Times Radio Team. Mijn vraag is ook, kan aan mij liggen hoor. Laat me de vraag aan dus formuleren. Ik zal u wat extra informatie geven, minister. Er is een meneer vertrokken richting Nederland. Blijkt dat hij besmet is. In de lounge is hij in contact gekomen met ground personeel. De persoon heeft het aangegeven bij haar chef. Die heeft er niets mee gedaan. Die persoon is in contact gekomen met collega's. Ze mocht blijven werken. Ik wil even niet doorgaan, want ik wil geen paniek zaaien, maar dit is de situatie die nu speelt. Die mensen willen niet werken, ze zijn boos. Omdat er niet naar ze wordt uitgekeken. De directie van SLM weet er niet eens. Hoe komt het dat dat ding blijft haken? Wat gaat mis? En dit is misschien een vraag voor directoraat Nationale Veiligheid om in te komen. Is er toezicht op dit soort dingen op de luchthaven? Want daar gaat het mis. Wereldwijd op luchthavens. Ja. Star News. Star News. Ja, ik heb er wat verduidelijkingen. De vertegenwoordiger van PAM heeft net uitgelegd dat Cuba niet high risk is. Dr. Vrede zei daarvoor dat voor sommige gebieden mensen niet in quarantaine hoeven. Dus mag meneer Elias weer gewoon in quarantaine. En de gezondheidswerkers uit Cuba mogen zij weer in action komen. En er is ook aangegeven dat de deskundigen gaan naar de kern. Ik wil weten of die artsen daar dan equipped zijn om zelf die onderzoekingen te doen. Omdat Vrede had het over, er zijn niet genoeg mensen om al die testen te doen, dat begrijp ik. En meneer Slij gaat het over dat mensen zeggen van, laat je maar door naar de voor. Dus vraag ik me af, een van de problemen van militaire politie is dat er bijna nooit genoeg olie is voor iets, of er is niet genoeg vervoer. Is er nu wel genoeg geld? Is dat alles, is dat gekoppeld? Is dat gegarandeerd? Voor meneer Tjamkan, er was gevraagd, zijn die ambtenaren nou vrij of niet? Want ik denk, er zijn 50.000 plus ambtenaren en er zijn niet 25.000 dienstauto's, denk ik. En wat about die particulieren dan? Moeten zij ook thuis blijven? Zij zijn ook afhankelijk van de Russen. Oké, dankjewel. Star News. Jason. Ja, ik wil
toch nog weer een verduidelijking hoor. Want als ik het goed heb begrepen zo net, de mensen die uit niet high-risk gebieden komen, die hoeven dus niet in quarantaine. Zij mogen dus in thuisquarantaine. De mensen uit Guyana gaan wel in quarantaine in Nikkei. Als ik het goed heb, had Guyana ook alleen maar importgevaar. Wat is het verschil tussen de mensen die uit Cuba komen, niet high-risk, en de mensen die uit Guyana komen, niet high-risk? Waarom moeten zij wel in quarantaine in Nikkei, maar in Paramaribo mag plotseling gisteravond iedereen naar huis? In thuisquarantaine. Ja. En hoe betrouwbaar is de controle die uitgeoefend wordt? Want een paar dagen geleden is hier het woord gevallen. Soms worden mensen geslipt uit huis en de controle, dan moet je ze weer gaan opsporen. Dus hoe betrouwbaar is de controle die uitgeoefend wordt? En is er al contact gemaakt met assembleelid Matura? Ik las ergens dat ze zelf thuis zou blijven omdat iemand van de contact zou zijn gekomen met een van de mensen. Die ouderdochter, die is in contact gekomen met iemand die positief getest is. Is er contact gemaakt met haar en wat is de situatie? Want nadat, ik meen dat voordat dat geval duidelijk was, ook in het parlement is geweest. Gaat het parlementsgebouw ontsmet worden? Dank u wel. Dank u. Minister Chapman. Dank u wel. Laat ik starten met de vraag, de opmerking van Bisham. Ik heb de ruimte gekregen net om dus snel in conclave te treden met de directeur van SLM. En hij heeft me net teruggeappt dat het groundpersoneel wel aan het werk is. Ze hebben de vluchten vandaag normaal afgehandeld. Dan heb ik het dus de vlucht die vertrokken is of ja, eigenlijk op vertrek staat naar Curaçao en de Amsterdamse vlucht ook. Met betrekking tot de persoon die in aanraking geweest zou kunnen zijn met een meneer die toen hij thuis is aangekomen in zijn land positief bevonden is. Die melding heb ik helaas niet gehad. Ik denk dat de directeur natuurlijk ook zit te kijken en te luisteren, dus hij zal me straks daar antwoord op geven, absoluut. Ik heb geen melding dat iemand van SLM gebruik heeft gemaakt van de 178-nummer, dacht ik. Dus ik ga u informeren straks. Prima. Ik ga dat niet alleen meenemen, het wordt gelijk onderzocht en we moeten weten natuurlijk hoe en wat. En dan zullen we die informatie ook delen met het ministerie van Volksgezondheid. De bedoeling is natuurlijk dat het personeel van SLM, welk personeel dan ook, personeelslid dan ook, maar ook die van luchthavenbeheer, zeker beschermd moet zijn, veilig moet zijn. We willen absoluut niet dat mensen die daar werkzaam zijn en die we heel hard nodig hebben, wat dan ook mag overkomen. Daar zijn we allemaal natuurlijk scherp voor dat dat niet mag gaan voordoen. Met betrekking tot vliegschema Miami, met betrekking tot, laat ik het zo aangeven, Amerika. Amerika is een high-risk country op dit moment, zo ook Nederland. Daar zijn de afspraken gemaakt dat wij dus daar weer verder gaan evalueren om te kijken. En wanneer we ready zijn met quarantaine, zoals dat ook door meneer Slijngaard, maar ook benadrukt is door dokter Friede, dan zullen wij natuurlijk het een en ander goed verder bespreken. En als we ready zijn, gaan wij dus een start maken natuurlijk ook daarmee. Dus vooralsnog, wat Miami betreft, nee, de vlucht van maandag, die eventueel zou worden uitgevoerd, gaat niet door. Daar moeten wij natuurlijk ook het een en ander verder goed bespreken. Hoe gaan de ambtenaren? U zei, staan nu 50.000 ambtenaren. Ja, het is niet makkelijk, maar het is ook voor ons, precies zoals voor u, een eerste keer. Ik heb niet begrepen dat eerder zoiets zich heeft voorgedaan. Dus het is natuurlijk een leerproces, niet alleen voor ons. Maar en ik zei het al eerder, ik denk dat ik het voor de 4e keer ga herhalen.
als wij door de transportsector die garantie niet kunnen krijgen dat de mensen zich veilig moeten kunnen voelen en veilig getransporteerd kunnen worden, dan heb ik het over het bustransport, maar ook de boottransport, dan heb ik niks anders dan de richtlijnen van het ministerie van Volksgezondheid te respecteren en die te volgen. En dat is wat we hebben gedaan als verantwoordelijke regering. We hebben daar een stop aan moeten zetten, omdat de stakeholders duidelijk hebben aangegeven dat ze niet gaan kunnen voldoen aan de vereisten die wij stellen aan het veilig houden van onze mensen. Wij zijn dan natuurlijk ook tegelijkertijd verantwoordelijk, daar heb ik het over de overheid, maar zeker ook de private sector, om te gaan kijken hoe wij middels andere mogelijkheden mensen die we nodig hebben aan het werk daar kunnen krijgen. Een van de opties is natuurlijk dat een dienstwagen door meerdere ambtenaren gebruik ingezet kan worden. Natuurlijk heb je daar ook richtlijnen en dat wordt natuurlijk ook doorbesproken. Elk ministerie heeft al met de ambtenaren doorbesproken dat ze zich veilig moeten houden en hoe ze aan het werk moeten gedragen. Zo heeft het ministerie van Openbare Werken alle deuren gesloten. Er is maar één ingang-uitgang, zodat het controleerbaar is en dat er een grote durotank met water is geplaatst en vloeibaar zeep. Iedereen die binnenkomt moet eerst zijn of haar hand wassen. Het zijn natuurlijk allemaal precautions die we in acht moeten nemen om ervoor te zorgen dat daadwerkelijk bepaalde zaken uitgevoerd moeten worden. Dus zo ook vragen wij de private sector om die verantwoordelijkheid die we gezamenlijk hebben. Het is niet iets dat zich eerder heeft voorgedaan. Het is iets dat nu pas zich voordoet. Maar we moeten één ding wel in de gaten houden. We hebben als regering niet gewacht. We hebben gelijk toen deze kwestie op de wereld ronddeed, heeft natuurlijk de regering, en in dit geval het ministerie van Volksgezondheid, een start gemaakt om alle regels die in acht genomen moeten worden om het zo ver mogelijk te houden, die gelijk ingezet. En regering breed is er natuurlijk het besluit genomen van we gaan een lockdown doen wat de grenzen betreffen. Intern moeten we natuurlijk verder gaan kijken hoe deze richtlijnen zich uiteindelijk zullen gaan uitwerken, volvoeren in de praktijk. En vandaar dat altijd nog een beroep wordt gedaan aan alle stakeholders, aan elke Surinamer, maar ook aan de private sector. Van laten we kijken hoe wij het best uit deze situatie kunnen komen. Dus het is niet een verantwoordelijkheid alleen van de regering. De regering is natuurlijk daar om die verplichtingen die rusten op onze schouders, die natuurlijk goed na te komen en begeleidend te zijn, coördinerend te zijn. Maar we hebben iedereen nodig om dit stukje wat we nu als natie op onze bord hebben gekregen, om daar een goed einde aan te brengen. Dank u wel. Even, ja, oké. ATV had ik beloofd. Ja, ik heb een vraag voor de minister, want iemand schrijft. Is het niet zo, minister, dat de bushouders gedreigd hadden dat ze in actie zouden gaan, omdat het ministerie achterstallig was met betaling? Iemand heeft een bericht gestuurd vanavond om 23:40 mag niemand op straat zijn, deuren en ramen moeten gesloten blijven, omdat 5 helikopters desinfecterende middelen in de lucht spuiten. 4 helikopters. Ziet u? Dat bedoel ik. Oké, direct, gestrikt, niet waar. Mondkapjes. Is het wel nodig als men mondkapjes opheeft, vraagt iemand? En een andere vraag is, als iemand positief getest is, komt hij dus in het buitenland vooraf getest is, wordt die persoon toch wel naar Suriname gehaald? Ten aanzien van de vluchten uit Miami en Nederland, hoe staat het dan met voeding aan boord? Wie zal de mensen dan tijdens die vluchten, die langer dan 5 uur duren, van voeding verstrekken? Oké, that's it. Dank je. Minister even. Dank u wel. Met betrekking tot een eventuele staking vanwege de bussector. De gesprekken die zijn gevoerd met PLO. PLO is hun erkend orgaan waar de bushouders zich hebben verenigd.
onder leiding van of onder voorzitterschap van de heer John Mahadeusi. Mij is niet bekend en ik heb hem natuurlijk ook gevraagd, omdat je ook rare dingen hoort, of er een staking op komst was. Hij heeft gezegd nee, hij zou niet staken. Wat wel duidelijk is, dat er natuurlijk ook andere zaken aan de orde zijn geweest, waaronder dat stukje achterstallige betaling. Daar hebben we gevraagd en afgesproken dat hij zijn documenten moet indienen op het ministerie van Openbare Werken en Transport en Communicatie, zodat wij als ministerie natuurlijk onze rol die we te vervullen hebben, dat we dat natuurlijk op gang kunnen brengen en dat de procedures gevolgd kunnen worden richting betaling van welke achterstand dan ook, om het zo aan te geven. Dus dat is ook aan de orde geweest, dus dat er gestaakt zou worden, I don't know, mij niet bekend. Je hoort natuurlijk, omdat ook anderen binnen de sector allerlei bevoegdheden denken te willen aanmeten, om het zo aan te geven. Maar vooralsnog is de stopzetting geweest op basis van de redenen in het kader van COVID-19. Dank u wel. De directeur Volksgezondheid wilde op enkele zaken ingaan. Goedemiddag. Op specifiek één zaak wilde ik ingaan. We hebben van de PAHO-WHO constant ondersteuning gehad, support in alles, zij het technical support, zij het financieel support om bepaalde bewustwordingscampagnes op touw te zetten. Dus ze volgen ons ook nou, ook deze persconferentie. En zij hoorden dus het bericht dat we Cuba als hoogrisicoland hadden aangemerkt. We hebben dus toen contact gemaakt, want ze gaf aan dat dat misschien niet kon kloppen. We hebben toen contact opgenomen, ook met de PWR van Cuba zelf. En bleek dus dat er op de website, want je moet snappen, landen moeten heel veel dingen inleveren van hun land, wat er gebeurt. Bleek dat er dus niet om lokale transmissie ging bij Cuba, maar om imported cases. Zoals dokter Vrede dat ook wederom heeft uitgelegd. En daarom hebben wij van Volksgezondheid ook gemeend om andere sprekers vandaag de kans te geven om het misschien een beetje meer klaarheid te brengen. Voor het geval dat ik niet altijd de klaarheid kan brengen. Maar ik merk dat toch nog die vraag blijft van het gedeelte van quarantaine. Heb ik ook gevraagd toen aan de PWR, dat is de representative van de PAHO en de WHO in Suriname, om die omissie te kunnen corrigeren. Omdat ik ook misranamang, als ik het zou hebben gezegd en als ik het aan jullie zeg, dan gaat het heden te zijn omdat mijn minister in quarantaine is. Maar dat is dus niet het geval. Daarnaast moeten we ook één ding onthouden. Op dit moment gaat Cuba zelfs nu naar Italië om de mensen te helpen. We zijn dat gewend van onze grote vriend Cuba. Cuba heeft ook Cubanen naar Suriname gestuurd. En natuurlijk, als we weten dat er dus geen lokale transmissie op Cuba is en wij als Suriname in onze reisadvies hebben geplaatst dat hoog risico is waar een lokale transmissie is. Als het imported case is het laag risico. En dokter Vrede heeft al uitgelegd wat die lokale transmissie aandoet. Dat wil zeggen dat als ik het heb en iedereen weet dat ik ben gekomen daarmee, ik heb het en ik heb Cliff het gegeven en ik heb het aan DC Nervus gegeven en die twee zijn ook in beeld gebracht, dan praten we nog steeds over contactpersonen en importen. De bron is bekend. We weten waar het zit. Het moment dat we niet meer weten waar het zit en onze journalisten van ATV of STVS beginnen plotseling te vertonen symptomen en ze worden getest en ze krijgen, en we zien, ik zie bij een paar van de journalisten nakmimoffen op hout afslaan. Natuurlijk wensen we niemand toe. Het is een griepvirus, mensen. Laten we dat wel onthouden. Het is een griepvirus. En we weten niet, ze zijn nooit naar het buitenland gegaan. Ze hebben nooit contact gehad met iemand die positief is getest. Maar zij zijn nu wel positief getest. Dat wil zeggen dat er dan ergens anders nog een bron is. En dat je niet meer totaal onder controle hebt. Dan ga je naar een plan B. Dan ga je naar een ander plan. Wij in Suriname hebben het geluk en de zegen. En daarvoor hoogstwaarschijnlijk ook nog
door de participatie van de gemeenschap. Niet op alle momenten doet de gemeenschap echt wat we vragen. Maar als je de straten rondrijdt in Paramaribo, dat ik zonder een file hier binnen 10 minuten kan zijn. Ik hoop niet dat de politie naar me luistert, maar het geeft aan dat de wegen behoorlijk vrij zijn. Dat wil zeggen, men luistert wel. Niet ieder nog, maar men luistert wel. En we hebben het dus nu in Suriname nog kunnen containen. We hebben het nog onder controle. En dat is wat we steeds proberen uit te leggen daarmee met die controle. Waarom een hoog risico wel in een bepaalde quarantaine en een laag risico helemaal niet? Omdat een laag risico land heeft men de bron al in beeld. Dus de andere mensen zijn heel miniem, is het risico heel miniem dat zij het zouden kunnen hebben. Laag risico voor ons op dit moment is Curaçao. Het is een laag risicoland. Dus daar kunnen we dan beter mee omgaan en weten hoe wij onze burgers hier in Suriname ook beschermen. Want er zijn burgers van ons buiten, maar er zijn ook burgers van ons. De hoogrisolanden, zoals nu in Nederland het geval is, en de Verenigde Staten, waar die lokale transmissie, het is onoverzichtelijk, je weet niet meer wie wat heeft, hoe, je moet het maar. Daar hebben wij als Suriname als land, want onthoud, en dat geeft het PAO en de WHO ook altijd aan in hun adviezen, we zijn een soevereine staat die zijn eigen besluit maakt. En die zelf beslist wat wij als reisadvies geven. En als wij zeggen, Nederland en VS zijn hoog risico, en de landen die geen lokale transmissie zijn laag risico, dan moeten we wel ook eerlijk toegeven wanneer dat ook zo is. Het bleek dus dat er op de WHO-website iets nog niet was geüpdate, waardoor Cuba werd gekenmerkt als een hoog risico. En ik had graag dat de PWR dat zelf aan het volk zou kunnen vertellen, want dan krijg je morgen weer berichten van de directeur van Volksgezondheid verzint zomaar wat en ze denken mensen voor de gek te houden. Daarom hebben we de website, de link van de website ook geplaatst op in ons reisadvies. Vanaf het reisadvies als regering hebben uitgebracht, hebben we de link ook geplaatst. Want van minuut tot minuut, van dag op dag, op het moment dat we hier nu met z'n allen zijn en praten over Curaçao is een laag risicogebied. En we merken morgen, gelukkig die vlucht komt dan al aan, maar morgen kan dat bijvoorbeeld veranderen. Dat kan in Suriname ook veranderen. En vandaar dat ik dan vraag aan de gemeenschap, laten wij het nog containen zoveel als mogelijk en die transmissie zoveel als mogelijk beperken. Ik wilde die toevoeging wel eventjes doen vanuit van de PAO. Er waren een drietal vragen van de heer Cairo. De vraag, wat was in principe de aanleiding, de situatie? Was het iets van geld dat we dus van zorgvertellen en et cetera gaat? Nee, het was geen kwestie van geld. Er is voldoende geld om dus de mensen te voorzien van alles wat ze nodig hebben of wat ze nodig hadden. Het is een kwestie geweest van logistiek die niet helemaal vlot is verlopen. Echter is het wel zo dat ik ook vandaag weer zal ontkennen dat de mensen dus geen voeding hebben gehad. De mensen hebben wel voeding gehad. Er is water gestuurd. Zij heeft een beetje later dan waarschijnlijk de mensen hadden verwacht dat ze het zouden krijgen. En dat is dus een van de zaken waar we dus nu zeker rekening mee houden. Als wij op tijd weten hoe laat en wie waar geplaatst gaat worden, zullen wij ervoor zorgen dat dus de logistiek zodanig in orde is dat dus de mensen bij het reeds betreden van de quarantaineruimtes kunnen beschikken over een aantal zaken. En in dit geval denken we aan pakketten zoals baddoeken, maandverband voor vrouwen, pap voor kinderen, baby's, etc. You name it. Mensen die medicijnen nodig hebben, daar hebben wij dus gevraagd als zij ons kunnen aangeven welke medicijnen ze moeten gebruiken. En
dan zullen wij ervoor zorgen dat als de medicijnen niet vanuit hun familie komen, dat wij ervoor zullen zorgen dat die medicijnen zullen worden aangeschaft voor de mensen. In elk geval, we proberen het veel beter te doen, zoals ik al eerder heb aangegeven. En het heeft natuurlijk zeker de aandacht voor ons. Met betrekking tot de controle, ik weet niet precies welke controle, maar we hebben twee momenten van controle. Eén is dus mensen die in thuisquarantaine worden geplaatst. Daar zou een statische post in moeten worden geplaatst. Wij zijn op dit moment, we hebben het tot op dit moment gedaan met patrouilles. Maar we kijken als wij dus inderdaad op alle posten, en als u daar zo kijkt, ziet u daar alvast 170 posten die eventueel, ja, 170 om 53, dat moet nog worden bijgesteld, omdat het niet helemaal de meer de realiteit geeft, maar dat wordt dus sowieso bijgesteld. Maar het punt dat ik in principe wil maken is statisch. We hebben verschrikkelijk veel personeel nodig om dat te kunnen doen. En we willen niet dat in elk geval de diensten, de veiligheidsdiensten exhausted raken. Dus we kijken ook naar innovatieve manieren om deze mankracht op de been te krijgen om dat te doen. Er was een vraag met betrekking tot brandstof. En is er genoeg geld om dus, om de brandstof te betalen? Want er zijn dingen genoeg van 50.000 geloof ik, et cetera, 50.000 mensen die moeten gaan. Op dit moment moet ik hier eerlijk zeggen, hoewel Suriname niet altijd over alle middelen beschikt om datgene te doen dat we moeten doen, is het toch wel zo dat als er samengewerkt wordt, dat we wel in staat zijn om dus de voertuigen die worden ingezet, daadwerkelijk van brandstof te kunnen voorzien. Het personeel dat werkt, die wordt voorzien van voeding, omdat ze lange dagen maken. En we zorgen ervoor dat we er ook dat ze ook de gelegenheid krijgen om een beetje te rusten, zodat wij dus in elk geval de mensen fit kunnen hebben wanneer we ze nodig hebben. Ik wil het op dit moment daarbij laten. Sorry? Er zijn nog meer? Verschil tussen Guyana. Ja, sorry. Ik denk dat we met betrekking tot. Ik ga vragen als de vraag over staatsolie, als ik u dat even schuldig kan blijven voor nu, omdat ik nog niet helemaal ingetuned ben met betrekking tot staatsolie. Verder wil ik de kwestie tussen Cuba en Guyana, waarom die ene wel en die andere niet. Tot het moment dat wij dus wisten en erop geattendeerd zijn door de WHO, dat dus Cuba gerekend moet worden tot een laag risicogebied, zijn inderdaad de mensen van Cuba, dus ook de artsen die uit Cuba zijn gekomen, die zijn in een quarantaine geplaatst, in een quarantainehotel. En uiteraard, dat is, en nu het een laag risicogebied is officieel, dan zal natuurlijk de situatie ook veranderen naar vandaag. Dat gaat, ik laat dat over voor de directeur die in dank u wel. Goedemiddag. Om even dus in te gaan op een aantal van de vragen die gesteld zijn in eerdere rondes, waarvan ik, als ik zo checkte, waren niet alle vragen beantwoord. Meneer Hoefdraad, ik heb begrepen dat meneer Hoefdraad zich wel aan de regels gehouden heeft op de airport. Dus de informatie die u dan bereikt heeft, zal niet juist zijn. Minister Hoefdraad is langs de screening gegaan van de medici. En zij hebben dus het advies gegeven dat hij dus zich naar huis kan begeven met instructie. Wat dus dan betekent
dat hij zich moest houden aan de regels gesteld door de directeur volksgezondheid en dat was dus thuis quarantaine. Andere vraag, is er toezicht op de luchthaven? Ja, DNV is op de luchthaven zichtbaar en onzichtbaar. Deze informatie die u eerder gedeeld heeft met de minister, dat wordt al bekeken. Het is vreemd dat wij deze informatie, de DNV heeft dat, weet, we hebben inlichtingendiensten, we hebben de informatie gisteravond gehad. De informatie is doorgezend naar volksgezondheid. De mevrouw is op dit moment gevraagd geworden dat ze alvast gaat in zelfquarantaine. En ik wil dus ook aan ieder vragen die op een of andere manier het gevoel heeft dat hij of zij in contact is gekomen met een positief geteste persoon, de regels op te volgen als aangegeven door volksgezondheid. U belt 178. U begint uw voorbereidingen te treffen. U neemt afstand. U gaat in zelfquarantaine terwijl u afwacht de andere bijzonderheden. U doet de mededelingen zodat men weet hoe verder om te gaan. Dus u mag weten, voor wat betreft deze case, welke u zo net heeft aangehaald, dat de diensten hiermee bezig zijn. Voor als het gaat om nadere bijzondere informatie, omdat we natuurlijk praten over kwesties van privacy, vraag ik u om dat straks te bespreken met de minister van OWTC en de directeur van Volksgezondheid. Mevrouw Matura. Als mevrouw Matura wel of niet gebeld is geworden door één persoon hier van het COVID-team, ik denk het niet dat een van ons mevrouw Matura heeft gebeld, zoals wij ook geen andere mensen bellen. Die zitten in quarantaine. Voor quarantaine zijn er bepaalde regels. En mevrouw Matura, ik heb mezelf een compliment gemaakt dat het een voorbeeld is voor velen. Dat als u het gevoel heeft, of als u weet dat een van uw familieleden of een collega in contact is gekomen met een positief geteste, dan meld je het, je geeft het gelijk door aan de leidinggevende. In deze heeft ze het doorgegeven in het parlement, de voorzitter is op de hoogte en ze heeft zich gelijk teruggetrokken in afwachting op. Ik wil nu praten over medische aangelegenheden, dat zou ik dus aan dokter Vrede moeten vragen om te doen, van wat er daarna moet gebeuren. Toch? Hoe om te gaan daarmee. Dus ik denk dat dat de artsen moeten doen. Of de directeur volksgezondheid. DNA-gebouw. De voorzitter is nu eigenlijk aan het wachten op specifieke informatie als het zou moeten. Omdat het gaat over een virus en hoe dat gaat over besmetting. En hoe dat zou moeten gaan op welk moment moet je overgaan tot ontsmetten of niet? Vergunt u mij die informatie, dat de specialisten die informatie met ons delen hoe we dat moeten doen. Ik kan dat zo niet aan u zeggen. Er is een vraag gesteld, ik denk dat u de vraag al beantwoord heeft. Verschil tussen Nikeri en die vraag heeft u al beantwoord, hè? Ja. Ik weet of er nu nog een vraag open staat. Dak- en thuisloze toerbussen. Kijkt u, we zijn begonnen met wat wij zouden noemen gelijk afsluiten. De eerste maatregelen zijn altijd, lijkt het een beetje hard. Maar dat is niet zo, maar ze lijken hard. Je begint met eerste maatregelen om alvast te beginnen de crisis te beheersen. En daarna komen de detailmaatregelen. Natuurlijk, de week welke nu komt, zullen de ministeries zich buigen over de andere detailzaken. Dak- en thuislozen. Hoe staat het met toerbussen? Andere kleine zaken die het lijkt alsof ik het over het hoofd heb gezien, maar eigenlijk gaan voortvloeien uit de eerste maatregelen. Dan pas vallen dingen in het oog. Ja toch? Er was ook al een vraag een keertje, wat doen we met zwervers? Gaan we ze testen of niet? Hoe brengen we de informatie naar ze toe? Dat is dus nu de volgende fase. Terwijl we bezig zijn, we hebben de grotere maatregelen getroffen, dan gaan we nu de detailzaken uitwerken. Ben ik iets vergeten? Ja.
Dat van thuiszorg, het advies, want bejaarden zijn een hoog risicogroep. Dus wat moeten de mensen doen? Moeten ze hun thuiszorg afzeggen? Of gaan er specifieke regels vanuit dat team vervaardigd worden richting de families die thuiszorg hebben? Mag ik de medici vragen om daarop antwoord te geven? Hoe om te gaan met thuiszorg? Ik neem aan dat thuiszorgwerkers al de basisregels kennen hoe om te gaan met hygiëne. Dus dat zij ook weten hoe ze om moeten gaan met hun patiënt of met de persoon die ze thuis verzorgen. Ik denk dat, nee, ik wil niet denken, ik wil het zeker weten. En ik wil vragen aan dokter Vrede om straks daarop in te gaan. Hoe dat allemaal moet plaatsvinden. De volgende persoon. Ik heb, sorry. Die vraag die is gesteld door meneer Hoefdraad, hoeveel is gesteld? Hoe is de minister in het land gegaan? De president heeft alleen aangegeven dat de minister van Volksgezondheid namens hem weggaat. Hoe, wanneer is minister Hoefdraad weggegaan? Ik denk dat wij die vraag dan moeten laten voor het hoger gezag, want ik ben de president niet. Dus het moment dat ik breng deze vraag zeker naar de president en dan zullen we dan het antwoord afwachten. U begrijpt, nogmaals, dan wil ik ook nog iets aanhalen daarover. Er kan, u heeft aangegeven, de president heeft aangegeven dat één minister weggaat en geen enkele andere informatie meer. Maar het geeft nog steeds aan dat de president het prerogatief heeft om tussen de tijd dat hij een maatregel heeft getroffen nog andere maatregelen te treffen. En we mogen de president dat recht niet ontnemen. We laten de vraag om de diepgaand antwoord mag u natuurlijk van de president verwachten wanneer hij u weer te woord staat. Ik heb niet begrepen waarom de mensen van Panama die uit Cuba komen een laag risicoland niet in overheidsquarantaine hoeven en de mensen uit Guyana ook een laag risicoland wel in quarantaine zijn van de overheid. Ja, komt u maar. Ik vraag de media en de mensen thuis om wel dan ook die link te openen hoor. Maar bij Guyana staat er local transmission. Weet u wat we gaan doen de komende dagen? Omdat ik dat als er geen vragen meer zijn. Goed, laat me dit nog even aangeven. Iemand gaf mij want terwijl we zo bezig zijn, komen ook bij mij vragen binnen. En adviezen. En ik stel ze allemaal zeer op prijs. En ook uw constructieve kritiek. Ook dat stel ik op prijs. Wat wij gaan doen, en dat gaan we dus doen met onze site, dat wij al deze begrippen, we hebben het al gedaan, maar meer informatie gaan geven. We gaan werken met u media en met anderen om op andere wijze dan zoals we het nu doen, u informatie te verschaffen. Toch? Omdat, we merken het op, u blijft dezelfde vragen weer stellen, dus het betekent, zou je doen, is niet helemaal helder. Toch? Dus we gaan proberen het op andere alternatieve wijze te doen, dat ook als sabatori. Ja toch? Dus daar gaan we aan werken. En we hebben u ook nodig. Want als we u vragen bijvoorbeeld om deze informatie te brengen in uw normale programma's, please do. Help de government out om deze informatie te verspreiden onder het volk. Maken we die afspraak? Yes? Oké. Er was nog een vraag. Wat was de vraag? Ja, misschien een advies richting dit team, mevrouw Vera. Het gaat in het bijzonder om de mensen die uit het buitenland moeten komen. Kan bijvoorbeeld vanuit buitenlandse zaken en de hele groep niet gezorgd worden voor een soort controle daar op de airports, dat men eigenlijk voor men instapt, daadwerkelijk een controle plaatsvindt. Net als hoe het hier op Zanderij plaatsvindt, dan gebeurt dat ook op de port of entry, want er is gesproken over een arts, maar dat is eigenlijk voor in-flight. Maar gewoon voordat men aan boord gaat, want we hebben alleen maar import cases op dit moment. Dus is dat misschien een advies dat ik kan meegeven aan jullie, dat jullie dat meenemen en
eraan werken? Ja, we kunnen er zeker aan werken. Zal ik u wat vertellen? Het moment dat een arts, zeker laten we bijvoorbeeld de USA nemen. Het moment dat een arts op het grondgebied komt van een ander land, dan moet je voldoen aan de vereisten van dat land. Toch? Dus een arts die iemand gaat onderzoeken, is dan al bezig met zijn praktijk. Dan komen de regels binnen. Maar we nemen het mee. En ik wil daarom aangeven, ik wil de woorden gebruiken van dokter Vrede. Hij heeft gezegd, wij gaan de repatriëring we gaan inzetten wanneer we ready zijn. Als wij bijvoorbeeld moeten gaan naar Nederland, waar wij een aantal mensen van ons hebben om terug te brengen, brengen we ook onze gezondheidswerkers naar daar. Dat was ook al afgesproken. Dan gaan wij het op een goede manier doen. Dus geeft u ons de tijd om dit wat u heeft aangehaald, wat we ook al hebben besproken, waarbij we gekeken hebben wat gaat werken, wat niet. Laten de deskundigen volksgezondheid dat uitkennen op het medisch gebied met reguleringen en afspraken. Om dus geen problemen te krijgen met andere landen, dat wij een rechtszaak tegen onze broek krijgen. Dus we gaan die repatriëring bijvoorbeeld van Nederland ook pas goed kunnen doen wanneer wij ervoor kunnen zorg dragen dat we de mensen op de juiste wijze terugbrengen. Maar het team is bezig, we nemen het mee. Dus wat ik bedoelde te zeggen, dat het misschien niet de Surinaamse artsen gaan die meereizen, maar dat op de locatie, bijvoorbeeld in Nederland, vanuit het consulaat wordt er gewerkt, dat er artsen daar beschikbaar worden gesteld vanuit Belem daar, dus op die ports of entries, dat er bilaterale samenwerkingen zijn en dat we op die manier misschien invulling daaraan kunnen geven, weet u. En, ja. En misschien minister Turkan, misschien dat u hierop kan antwoorden, de bussen. Zijn er misschien ook protocollen, er is al gesproken over het vliegtuig, maar misschien voor de bussen en krijgen ze subsidie in de tijd dat ze niet rijden, dat wilde ik nog even vragen. Als ze subsidie gaan krijgen als ze niet rijden. Ja, dus zijn er protocollen voor de buschauffeurs, de bushouders, dat in deze periode dat ze misschien met minder passagiers rijden, dat er een toezicht komt, dat ze hun subsidie krijgen, of is er misschien een kleine pot hoe ze niet rijden op dit moment? Dank u wel, heel concreet. Nee, er is geen aparte pot. En twee, in afstemming met de vereniging PLO is besloten om die bussector te stoppen. Niet het ministerie, maar in afstemming met. En als zij zelf aangeven van luister, het gaat niet werken, omdat zij dus de kosten niet gaan kunnen dekken en er is geen aparte pot waar wij dat zouden kunnen financieren, dan is het niet anders dan dat wij dus natuurlijk dat hebben stopgezet. Dank u wel. Laatste vraag. Nee, één vraag. Ja. Ja, dus we hebben uw vraag, mevrouw Carla Bomitus heeft nog een vraag op ATV en meneer Cairo. Toch? Ja, toch? Yes. Oké. Nou, ik zou graag willen weten, de persoon die positief is getest in Nederland, die in Suriname heeft vertoefd, hoe staat het met contacttracing? Ik bedoel, mensen die met hem in het vliegtuig hebben gezeten. Zijn de autoriteiten achter deze mensen aangegaan? Ja. Volmondig ja. Het moment dat de informatie binnen was, is volksgezondheid erachteraan gegaan. En in heel korte tijd hadden wij de trace al. En nu zijn we natuurlijk bezig na te gaan wie nog meer gelinkt is aan. De mensen zijn bezig. Dus mijn vraag die niet beantwoord was, als iemand in het buitenland positief getest is, wordt die persoon toch wel naar Suriname vervoerd. En ten aanzien, ik riskeer dat de directeur van Volksgezondheid zegt, ik heb die vraag al beantwoord. Men is nog steeds niet uit over het gebruik van mondkapjes. Moet mensen wel gebruiken bij de balie bijvoorbeeld? Of bijvoorbeeld bedrijven zeggen mensen die in het veld gaan moeten mondkapjes gebruiken. Dus directeur, op het risico af dat u zegt, hi Baya, kunt u toch weer ingaan op die vraag?
Misschien kan Carlos een vraag stellen aan de. Eigenlijk had meneer Sneger me insteek al een beetje geven. U zegt er is voldoende geld. Mijn vraag is, hoe vindt de budgetbewaking plaats? Want we hebben niet al geluid dat mensen zich opstellen om te gaan graaien in die potas naast opvang. Hoe zal dat voorkomen worden? Dat we straks weer een schandaal hebben. En ja, met betrekking tot transport. Misschien is die vraag waarschijnlijk niet aan de juiste persoon gesteld. Het transport is stilgelegd. Er zijn ambtenaren die naar het werk moeten. Er zijn particulieren die naar het werk moeten. In andere landen is ervoor gekozen om alleen essentiële diensten te laten draaien. Waarom gebeurt dat in Suriname nog niet? Als er naderhand zijn, graag naar de persconferentie. Als antwoord op de vraag van mondkapjes. En dan denk ik dat ik naar het publiek toe, want ik denk dat de journalisten hier de vragen stellen. Ook op verzoek van het publiek. Soms op eigen verzoek, als het nog niet goed is begrepen. We hebben een instructiefilm laten maken, gezamenlijk met Volksgezondheid en die heeft de opnames voor ons gedaan, waarin we duidelijk uitleggen over stappen die wij als land zullen ondernemen. Heel kort, heel duidelijk, concreet. Ook over het gebruik van mondmaskers en ook over hoe de handen te reinigen. En dan zijn er veel gestelde vragen die men zoveel als mogelijk in kleur en in beeld en in animatie heeft geprobeerd uit te leggen. Ik zal vragen dat dat ook AUB op de website COVID wordt geplaatst, als het niet al het geval is. De mondmaskers. Er zijn twee soorten mondmaskers die vooral bekend zijn ook in Suriname nu. Dat zijn de N95 mondmaskers. Dat zijn die mondmaskers die een ovale vorm hebben en die goed sluitend zijn op de mond, neus en waar er ook een klepje aan de bovenkant is. Die maskers zijn speciaal bedoeld voor de mensen in de frontlinie, de zorgverleners. De mensen die te maken hebben met patiënten die positief getest zijn. Het is daarom ook steeds weer een oproep van mij geweest om de mensen te vragen, die maskers, ik begreep ze worden voor 50 SLE nu in de winkel verkocht. Op straat worden ze als het nieuw goud verkocht. Die maskers zijn voor onze zorgverleners. We vragen de mensen ook om die maskers niet te gebruiken. De chirurgische maskers, dat zijn die losse, iets slappere maskers, een blauwe kant, buitenkant soms groen en een witte binnenkant. Die maskers worden gebruikt voor hoestende of niezende of zieke, snotterige patiënten. Die waarvan je nog niet weet wat ze kunnen hebben. En misschien ook niet de hoest-nies-etiketten in acht nemen. Of in een doekje niezen of hoesten, zet je er een kapje op. Dat is het mondkapje. Ik zie heel wat gezonde mensen rondlopen met dat mondkapje. We hebben vaker aangegeven. Als u het mondkapje niet op de juiste manier aandoet en afdoet, is uw kans op besmetting groter dan iemand die geen mondkapje heeft. Hopelijk dat met die boodschap het ietsje duidelijker wordt. En dat het filmpje dan graag ook geplaatst wordt op onze COVID-website, zodat het altijd herhaald kan worden. Meneer Waarde Cairo, komt u dichterbij staan hoor. Want dan gaat u weer die vraag voor me herhalen. Komt u. En u hoort hoe tot hem praten, meneer Waarde. Zegt u maar. Die eerste vraag over de bewaking van het budget. Ja, dus ik wil weten, de overzien aangeven er is genoeg geld. Maar nu al hoor ik geluiden en bijna harde zaken van mensen die zich klaar hebben gemaakt om te graaien in die coronapot. Echt waar. Nu al mensen die dingen doen om geld te gaan maken, door misschien niet. Wat gaat er gedaan worden dat we niet straks een schandaal aan onze boeg hebben? Dat is één. En dat van het transport. Waarom worden niet alleen de niet-essentiële diensten dicht gedaan en alleen de essentiële diensten blijven overeind, zodat we geen probleem hebben met boten die niet varen en bussen die niet rijden? Dank u wel.
Ik denk dat de minister het meeneemt, zoals ik heb aangegeven, dus dat ten aanzien van het laatste. We hebben stringente maatregelen getroffen, lijkt het, maar we moeten even wat maatregelen treffen. En daarna ga je dus dan weer langzaam maar zeker dat je loes-loesa aan bakken. Want dan heb je dan de gelegenheid om dat ding onder controle te hebben. Toch? Dus geeft u de minister de gelegenheid om met die verschillende diensten onder hem de afspraken te maken die nodig zijn dat het door mag gaan. Ik denk dat hij straks even erop wil gaan, toch in wil gaan erop. Ten aanzien van die eerste vraag, Monipatu en weet ik veel, mensen gaan graaien. Gaan we in de camera kijken. Wij graaien het geld niet. Wij zijn niet van plan. Nee, ik begrijp wat u zegt. Alle middelen die worden gegeven aan het team COVID om ervoor zorg te dragen dat corona COVID-19 virus wordt beheerst, bedwongen, bevochten in Suriname, die gaan wij op de juiste wijze gebruiken. Minister. Heel kort. Ik zei het al eerder tijdens de beantwoording van de vragen met betrekking tot transport. Wanneer het gaat om de verpleegkundigen is daar de afspraak gemaakt dat de ziekenhuizen, en dat is afgestemd met het ministerie van Volksgezondheid, dat de ziekenhuizen gebruik zullen maken van de bussen die beschikbaar zijn gesteld door NVB. Daar is er door de directeur van het directoraat transport goede contacten gelegd om dat stukje te coördineren. Als het gaat om justitie en politie KPS, dan zal dat geschieden via de reeds beschikbare voertuigen die ze hebben. Als het gaat om brandweer en defensie, militairen, zal daar natuurlijk ook alle mogelijkheden reeds onderzocht zijn van hoe dat stukje gecoverd zal worden. Niet-essentiële diensten, die zijn al een tijdje gevraagd geworden om dan niet aan het werk te komen. Dat is niet vanaf afgelopen vrijdag. De ministeries hebben een heel andere bezetting als u dat bent nagegaan. We praten over het downsizen van het personeel. Dat is 1, 2. En ik zei ook, en ik denk dat ik het duidelijk heb aangegeven, indien de directie bepaalt dat iemand dringend nodig is aan het werk, dan zal de directie de voorzieningen moeten treffen. Dat is de afspraak die is gemaakt. Dus dat wel of niet, dat zijn de duidelijke instructies die ik geef. En het zijn instructies die niet vanaf vandaag, maar al eerder met elkaar is afgestemd. En ze gaan zich daaraan moeten houden. We hebben geen andere keus. Dit is het. En zo gaan we het voorlopig moeten coördineren totdat zaken niet anders liggen om weer anders te gaan bepalen voor elkaar. Dank u wel. Zo, dames en heren. Sranamans. De mensen die buiten zijn. We gaan dus nu de tweede week in. Week 2 in Suriname. Zoals we hebben aangegeven, we worden door een wikidisi voor repatriëring voor. Maar we doen dat voorzien als wij daartoe ready zijn. We gaan geen dingen zomaar doen. We gaan door. We brengen steeds meer en meer in beeld. We zoeken quarantainepressie. En ik had dit duidelijk. De wet op overheidsquarantaine naar een pressie. En dat mantieu die in je osso thuis quarantaine naar ook toe voor overheidswegen naar ook en bepaald dat je go. Na directeur volksgezondheid is je een briefie dat je go in quarantaine. If naar in een overheidsgebouw of in je osso. Daarmee gaan we dus verder gaan. Deze week alles verder uitwerken, zoeken de pressie en moet breed dat ding komen. Laat mij bedanken deze week. Na week 1, zo'n moeilijk, heavy weekendjes aan zo met nieuw sani, zo met die vrede onder alasma. Maar we moeten breed toe dat we in de gelegenheid zijn geweest om samen ervoor zorg te dragen dat no de
ukantaki, tak langzaam maar zeker, we potan we charap sani onder controle. Alasma, op dit moment, usabi taksma e kung isi, dit is maar e chap producten kom. Ja, mensen beginnen te doneren. Mensen vragen om mee te helpen. De bedrijven die hebben aangegeven om hun pot die zij bewaren voor moeilijke tijden nu in te zetten. Zodat wij kunnen komen aan protective gear. Die de masai roken, bij water, bij toiletpapier. Dan alle trasami zo af van nodig in deze. Bedankt ondernemers. We bedanken voor alle adviezen. We bedanken voor alle kritiek. Het houdt ons scherp. We gaan zo door mensen. Alle mensen die bereid zijn om mee te werken. En we denken sociale werkers ook toe af van nodig. Because taking one pressing in also in een magwadoro sei. Edo very cheese. We zo sma obel you. Tak na je lukus goed met je gaat. Maar we hebben mensen nodig. Dus geef je op. Met de sma voor volksgezondheid screen you. If you can jip unufu to afroken dat die sociale werkers. Ook doet alle trasma sama jip NCCR voor set afroken in Suriname. Usabi taki soms maar edjun informatie over zij zijn naar een grens. En if we look mi face shita mi weri. Sap zij die mi weri omdat tranga je zie. Une archi. Uns vier fosi. Asan jesta los tu katibo. Asan jesta los tu heavy. Dan fosi wo firi. O archi reden. O archi verstaan. Om te hoe jesi archi. Firi. Nee mensen. Het is verschrikkelijk hoe jullie niet willen luisteren. Die grenzen. Dus maar tegen de grenzen tapu. Toch alles maar even alles soort fasie, voor psa, voor Frans-Guyana, Konasranam. Maar het ting, voor dat low sanita podium, dat overheid creëert corona, voor met verkiezing nog door. Mensen, tek uyesi, pot uyesi die bungsani, pot uyesi die takrusani. Want sutat tusani o hatunu, if uno archi. Dus lieve mensen. Sutaduna hebisani. Luisteren. Volg u de instructies van het directoraat Volksgezondheid, het ministerie van Volksgezondheid. We gaan door, ook deze week, samen met u. We stellen het op prijs dat soms maar een archie. Toch meer begrijpt dat alles maar nou is dat doe het. Keep it safe. Wel mensen, doe het. Let's be safe in Suriname. Tot morgen. Dank u wel autoriteiten. Dank u wel pers. Tot morgen, lobby.